Nou, het heet eigenlijk de rammelbakken. Of de rammelbakkenrace, ja. Protte mensen kennen dat wel als de garbage run. Ja. Maar wij beginnen met een rammelbak. Nou, ik kan het eigenlijk haast net een rammelbak nemen, want die is behoorlijk opknapt. Maar met mij een oude Volvo gaan wij terug zo'n land in Europa reizen heen. En waar is wij? En wij is Ietje en Nienke en Bianca. En hoe kennen jullie hem ook hoor? Via school, via de kinderen ken ik Bianca. En iets heb ik via Bianca leren kennen weer. Alles een keer jij ons iets mee doen. Ik bedoel, dit ben je af en toe even een weekendje vliegen om het zo maar zo te drukken. Nee, misschien kunnen we dat nog overwegen om het ons nog om te boeken. Nee, maar nee, ik heb dat nog nooit jaren dien. Nee, wel reizen begeleid en zo, maar net zelf een reis die en zo. Hoe kwam het bij het idee? Ja, nou, wij hier dat nieuwsbericht lezen over wat er in Sint-Jacobi gebeurt weer. Met het gezin, pleeggezin, Fietje Ben en die ben hun huis verlend in april dit jaar. Grutte Bron, hè? In Gruttebron, meestal weer een onderverzekerd. Dus nou ja, we snappen al wel dat er een heel grote ellende achter zit. En dan wil je wel wat doen. En wat kun je doen om Jult in te zamelen? Maar het wel een beetje een ludieke actie wezen. Nou, we kwamen dit in en we dachten van nou, laten we dan maar in een oude rammelbak stappen. Het is in die zin ludiek dat wij alle treinen nog net bepaald handig binnen met auto's of zo. Oh jee. Nee, wij zoeken onze eigen oplossingen. We zijn ook al helemaal aan het voorsorteren, contacten lezen met iedereen vanzelf. En zwaar je dat er genoeg mensen binnen die ons helpen willen straks. Ja. Dus we zijn wat aan het netwerken en we doen wat cursussen hier en daar. Maar wij gaan met die bak dus terug Europa. En we hopen zo volle mogelijk mensen dat die u sponsoren willen. Ja. Los even van het goede door, maar daar praten we straks dan wel even over. Wie is me worden voor te porten van dit avontuur? Ik bedoel, in een rammelbak dwars door Europa. Ik zei het, kijk al even wat dan een weekendje vliegen. Ja, het was eerst een idee van Bianca en Ietje. En nou, daar heb ik een beetje aangekeken. Ze vroegen mij op een gegeven moment om mee te gaan. En ik had... De belust wordt afstandelijk eerst. Ja, eerst wel. Maar nee, het lijkt me een hartstikke mooi avontuur. En voor een heel goed doel. En dat sprak me heel erg aan. Dus vandaar. Ja, ik weet eigenlijk niet veel wat dat dan precies inhoudt. Maar dan mag je op ziek naar een auto, dus lijkt het mij, of net? Ja, nou, we gaan... Nee, een rammelbak. Ja, want we hebben wel even zocht. Ja. En dat is nog net niet zo heel erg gemakkelijk natuurlijk. Omdat we er een keer verstonden van, je ziet alleen maar plaatsjes op internet. Ja. Ik ken onder een motorkapje, maar dus, dan heb ik nog geen idee waar ik aan zit te zien. Ja. Dus, maar we hebben van EBTC TV, of EBTC, dat is dus een organisatie die hier in Ljouwt zit, in de beveiliging. En van Slagman Notaris gaan we deze auto ombeen krijgen. Ja. Dus dat is natuurlijk fantastisch, toen wie het kleer. Voor de mensen die de beeld bij hadden, is ik radio. Ik lees even uit. We willen nog even beeldje van Suver. Kijk, gaan we even maken. Want hij stiert je voor de door bij de omroep. De auto werd in Rien worden mat. Het ziet er aan de boetekant wel redelijk safe uit. Maar... Ja, we moeten ergens op inzetten, hè? En hoeveel kilometers hij maar oefenen? Ik denk al oorlog kilometer. Ja, oorlog kilometer zult wel. Wacht even, je mag oorlog kilometer rijden met de ding? Ja. Net meer? Nee, en dan ik nog verdeeld door 3 personen. Serieus? Ja, dat gaat goed. Al je 400 meter? Ja, serieus. Dan minder. En je hebt in Europa trouw? Nou, het is een automaat, dus je moet de linkervoet naar de broeken hebben begrepen. Er staan een paar letters op, S, N, M. Ja. Nou, dat mag ik nog even uitvinden. Handleiding erbij. Ja. Je hebt wel wat zwaar te mijten, in die ook zijn. Je mag nog geen... Wij gaan geen zwaar, hè? Nee! Nee, wij komen er wel. Ja! Ja, zeker. Hij wil abonnement bij de ANWB of net? Hoe zit het? Ja, we zijn bijna oerverzekerd. We gaan hele grote verzekeringen afsluiten. En we gaan goede contact. We gaan trouwens ook nog al die lietse rammelbakjes achterin. Die geven mensen aan die ons helpen kunnen. Ja. Maar je hebt kinderen al vanuit en hulp nodig. Ja, tuurlijk. Dat weten we wel. Blue lekker steen, we praten straks verder over. Ik zei de barrel race, maar dat is dus weer een orenrace. Ik ga die dingen dus terugkomen met mijn auto's hollen. Ja, nou, ik denk het wel, want hartstikke de garbage run. Dus er zijn verschillende van dit soort reizen, maar dit is vrij liets. En de bedoeling is, en daar voelen we wat op, dat iedereen ook kan helpen mat. Dus dat vonden we wel handig. Ja, zo een stukje sociale beleving. Ja. En zit er wel motor in of is er een soort Fred Flintstone ding? Ik kan maar net zien. We praten straks verder. Nou goed. De rammelbakkenrace, lekker het bok goed zitten. De rammelbakkenrace, een avontuur dwars door Europa heen. Bianca Winsma kwam op het idee en toen zei het in de vriendin, je maakt mij. Ons begin ik er net aan, ietsje in één keer. Zit je in een auto, nog geen 1000 meter maar rijden. Nee. En weet je maar iets van routes, wat de bedoeling is, hoe werkt zo'n race? We weten alleen de campings maar en voor de rest niks. Dus we beginnen in Breda. Oké. Dat is het startschot. Ja, daar is het startschot. Dan moeten we zaterdagochtend vroeg zijn. En dan daar krijgen we de route voor de eerste dag. Ja.
En dan krijgen we de volgende dag de route voor de volgende dag. Dus het gaat per dag. En de campings, waar staan die ongeveer? We beginnen in Tsjechië. En ik weet het niet uit mijn hoofd. Slowakije, Nee, maar Slowakije, dat soort landen dus. Hongarije en nou ja, dat soort landen allemaal. Oostenrijk komen we ook nog. Kroatië, dus Slovenië. Ja, dus een hele rit wordt het. Wat is het? Je mag ongetwijfeld even googlen op misschien wel voorgaande edities. Want wat voor routes door ze meestal? Is het snelwegenwerk of binnenwegenwerk? Ja, het frappante weer, we kwamen eerder op de gevaarlijkewegen.nl uit steeds. Ja, Ook je hem net horen hier. nee, maar Bianca is daar heel goed in. Dat soort gevaren al je zien. Dus toen kregen we lichte paniek. Slapeloze nachten. Maar dat is wat we ombracht. Nou, die beelden van de rammelbakrace. En eigenlijk liep dat heel mooi. Je gaat nou echt door prachtige gebieden. Bergen, mooie passen. Ik denk dat het heel mooi werd. Heb je een soort rolverdeling? Ik bedoel, die ene doet de kaarten en de oren riet en de tredden. Nou ja, je moet net de schakeling. Leuk, dus het is een automaat. Of dat ding het doet in ieder geval. Heb je zijn iets van een rolverdeling of doe je hem alles terug elkaar heen? Ja, we gaan om de beurt rieden, navigatie dan en uitrusten op de achterbank. En mij gewoon met apps werken en dat soort dingen? Of met het oldschool met een kaart op scoort? Nee, alles mag. Alles mag. Navigatie, GPS en kaarten en nou ja, de route die ik meekrijg, wat dat dan ook wezen mag. Is het een wedstrijd? Is het een uitdaging? Moet je maar als eerste aankomen? Ben er prijzen? Hoe werkt het? Nou, het is net een racewedstrijd, maar er zijn wel een hele grote opdrachten onderwijs. En die moet vervullen, maar ben dat vragen dan of zo? Ja, in voorgaande edities had ik wel eens jongen dat ze iets vregen van mij zelf een route wisselen. Nou, ik is mijn toskopjas dwaan, nou, was maar verzinst. Nou, en dat vind je wel leuk, ja. Daar redden we wel mee. Ja. Je kent de serie MacGyver of net? Ja. Misschien ter inspiratie dan nog even een peer. Ja, ze zeggen dat ik dat ben, dus Ja, ter inspiratie even. ja, ik hoop me waar te kunnen maken onderweg bij de andere meiden. Dus, ja. En wanneer ga je mij aan los? 15 september beginnen we met zo'n jaarwacht in Breda. Dus de 14e vertrekken we uit Friesland. Maar je kunt wat sponsors broeken. Wij kunnen heel goed sponsors broeken. En Mike Meesking even vreetje. Nou, doen we straks, want straks maak je verkeer in de Keppeling neem hem goed door. Want een van de mensen van het gezin is hier en daar praten we straks even mee. Maar dan maak je de Keppeling even hoe je sponsoren kennen, hoe volle en dat soort dingen. Maar ik moest eerst het motorische gedeelte in mij bespreken. Ja, nou, dat kun je wel maar niet bespreken, maar daar wil ik net zo vol Je hebt backup, gelukkig. Je bent oververzekerd. Dat vind ik dan persoonlijk, nou. We gaan eraan nog even over. Hartstikke mooi. De rammelbakken race. En je mag een rammelpagina al ook maken. Hè? Ja, Facebook rammelpagina. Bianca Wiensma. Wij gaan nog even praten over het avontuur. Door het nog even. Je kunt sponsors broeken. En er zit een verhaal bij je race. Met het goede doel. Vertel het zelf nog maar even. Ja, nou, wij hebben besloten dat we onze rammelbakkerij zo'n goed doel verbinden. En dat is, nou ja, een protemeesting weten er wel van. In Sint-Jacobi-parochie is in april een huis volledig afbaand. En in dat huis ben een pleegband met hun mem. En nou ja, wij zijn de West, we hebben het verhaal ongejet en dat is echt heel, heel triest. En had je de ene naar de oren slipkamers gegaan en je weet daar gaat Pieter zien de Playmobil en daar gaat Janneke haar poppen. Dat is verschrikkelijk. Dus ze waren onderverzekerd en wij dachten aan mij deze reis kunnen wij misschien verzwijgen dat ze weer wat geld krijgen om nou, voor de bandklein naar je cliënt te halen of beterschot of wat er maar nodig is. Ja. En hier voor de meesten van dat huis, Wouter de Groot, welkom. Hoi. Hoe is het met jou? Ja, wel best. Ja. En hoe is het met jullie? Ja, ook wel best. Net vakantie gehad. Ook even op vakantie geweest. Dus Even voor het West, om het zo maar zo te drukken. even weg, even wat anders. Want hoe is de situatie op dit staat? We hebben een plekje waar wij kunnen verblijven tot er weer wat staat. En ja, ondertussen ben we bezig om alle zaken weer op orde te krijgen. Ja, en dat klinkt zo simpel, maar dat is het net, hè? Nee, en vooral niet als je met zoveel binnen. Nee, want ga je hem nou een plak dat je hem bij elkaar binnen? Of is eigenlijk iedereen een kant uitgaan? Nee, wij zijn meteen na de brand al van iedereen die blijft bij elkaar. Ja, een grote groep mensen. Ja, dat was ook een hele uitdaging. Maar ja, het zou ook niet best wezen als we dan het huis verliezen en dan ook nog eens een keer het gezin uit elkaar. Nee, maar ja, soms kan het niet anders. Maar gelukkig in dit geval konden jullie bij elkaar blijven. Ja. Ja, moeilijk momenteel toch qua ruimte. Is het beperkt? Valt het wat mee? We hebben een hele mooie locatie in het eigen dorp. Dat kwam allemaal precies goed uit. Dat kon eigenlijk niet beter. Maar ja, je wilt toch wel zo snel mogelijk weer je eigen huis opbouwen.
Ja. Wat gebeurt er? Wordt het helemaal sloopt en opnieuw opbouwd? Wat binnen de plannen? Het is, momenteel is het helemaal sloopt. Er is één groot gapend gat in het dorp waar vroeger het huis stond. Raar, hè? Ja, heel apart. En nou ja, nou ben we bezig om de aannemers en toch wat weer te proberen. Ja. Er zijn al wat acties viert, maar wat is er en wat is er nog net? Ja, dat is heel moeilijk om te zeggen. Zo gaandeweg kom je er nog steeds elke keer achter van, oh ja, dat is ook weg. Dat is, ja. Maar is er ook nog geld voor opbouw? Of is deze race van Bianca en de vriendin wel degelijk ook nog nedig financieel? Ja, die is absoluut nog nodig. Hoeveel geld heeft hij nodig? Ja, precieze bedragen, dat weten we ook nog niet. Maar we weten wel dat het gewoon voor te min verzekerd is. Ja. En er komt niet weer het huis wat er eerst stond. Nee. Dus ja, daar zitten we wel met. Ja, wrang. Ja, wrang, ja. Okay. En ook, omdat men zich zo inzet voor een ander en dan opeens is alles weg. Hè? Alle hulp is, mee horen we welkom. Los van yield, hij maakt nog behoefte om praktische dingen? Of zeg je hem naar jou vooral yield? In het begin hadden we echt heel veel hulp met inderdaad praktische dingen, kleding, vervoer. Dat was allemaal hartstikke mooi. Maar op een gegeven moment kom je ook in zo'n stadium van, dan wil je ook zelf je ding weer wat inrichten. Hè? En daar is gewoon eigenlijk alleen maar geld voor nodig. Ja, nou, dat is maar. Ja. Dat kan je rechtstreeks of moet het even via de rammelbakkenrace? Via de rammelbakkenrace? Via de rammelbakkenrace, ja. Okay. Ja. Even heel praktisch. Het is vredemiddag, je gaat aan een huis. Komt dan weer in de troep te lonen bij wie spreken in de chaos of valt het wat daar? Nou, ik zelf woon al een tijdje op mezelf. Dus ik heb het voordeel dat ik van buitenaf mezelf heel erg kan inzetten voor. Ze hadden hulp meer dan neder. Ja, absoluut. Ja. Mooi de streef is. Dankjewel voor het onveld van het verhaal van Bianca. Hoe kunnen we hem stiepje? Nou, ik zou zeggen, zeg even op onze Facebookpagina. Die heet de Rammelpagina, dus de Rammelpagina. Ja. En het meeste daarheen staat heel verhaal op. En er staat ook op hoe je steunen kennen en hoe ze het iets hoe een meidje kist. Ja. Ik had nog wat voor die. Oh! Ja. Sure, een flamingo. Want dat is de mascotte van onze reis. Serieus? Ja, sure. We hebben zelf ook al die... Oh, wat leuk. Ja. En op de auto, dus deze meestal aan. Deze lezen we op het bar staan. En, ja. En als je hem al verdwijnen ergens in het binnenland van Tsjechië, dan... nog een ring de flamingo. Rammelpagina. Daar hebben we dek hem stiepen worden, dek hem sponsoren worden voor alle zaken en informatie. Ik verwacht je hem en ik bij de dames waarom voor een prachtig mooi race report. Zullen we het zo doen? Nou, dat geven we doen. Ja. Komt helemaal goed. En game tijdens de race ik nog filmpjes doen en vlogs en blogs en dat soort dingen. We willen alle dagen even een 1 minuut filmpje doen aan het eind van de dag. Voor lange soort en we hebben beskennen natuurlijk. Hadden we een keer omkomen. Maar we gaan wel even iedereen op een hecht houden en we op Facebook op het volgen. Dus ik zal die wel eens even taggen. Ja, mooi. Ja. Doen. Rammelpagina, blijf het volgen. Wouter, groet nog mem successen en alle band en heel veel succes ermee. Dankjewel. Mooi dat je er weer. Dankjewel.